Daar is mijn vaderland. Nou, de selectie van Nederland elftal voor het WK, die is al even bekend. Maar hoe zou de selectie van het Nederlands elftal nou eruit zien als de bondscoach alleen maar Limburgse spelers zou mogen selecteren? Hele goede vraag. Ja, ben benieuwd. Ook versie van het mantra, kein geloel, Voetbal spelen. vlekken op doel. Je hebt er wel basis, hè? Ja, zie je dat toch? Lekker man. Goed Borges. Dan gaan we naar de linksback. En de jongen die ooit in een keer bij Marokko bij de selectie heeft gezeten. Echt waar? Dries Sadiki. Dan gaan we naar een linker centrale verdediger. Maar als er fit is, Real. Ja, dan FC Ria kent er trots op zien. Bouyamba. Ik zag die Bouyamba. plek hem maar erop. Ja. Ja. Nou, ik moet zeggen, het kreeg wel vorm, hè? Ja. Ik bedoel, Argentinië, kom erop, Messi. Mira, wow. Hier komt ze niet langs. Delven nog. Na basa, wow. Joshua Brenet. Ja. Kennen we nog wel. Evan Intorst. Ja. Middenveld. De controleur. De controleur. Ja. Ja. Levi Smans. Goeie speler. Goeie jong. Nog jong. Potentie. Sammy Uwaisa. Ja, zeker. Ja. Ja, Ja. Center. Oete Parkstad. Ik wou zeggen, Parkstad is ook represent, hè? Ja, dat wordt ja, jullie. ja. Brenet ook al. Maar dit is ook die Parkstad-connectie dan. Zo aan de rechterkant. Daar zitten ze hem de voordeel te hangen. Verdedigingstijd, middenveldstijd. Ja, en dan moet er eens natuurlijk de doelpunten zien te maken. Hangend vanaf rechts. Koen Costons. Brian Linsen. Ken ze met een boodschap sturen. Boodschap! Los van de goals, hij zorgt ook voor de ervaringen. Ja. Toch? Ik denk, als we een aanvuller moeten aanwijzen, dat is dus een aanvuller. Toch? Ja. Brian, bij deze, captain. Gefeliciteerd. Ja, dan kun je ze eigenlijk goed bij het allergoedste talent wat we hebben. Ruben van Bommel, dat neem ik aan. Gaat toch onze volgende Oranje International worden. Maar voordat de Oranje International is, wordt de Limburgs International. Lekker man. Dat is er. Wij gaat de bondscoach waren van het Limburgs elftal. Het is Mark van Bommel. Limburgs dierbaar Oost. Maar niet te hoog, hè? Nee. Nee.